Mijnte 490 is binnen. En dan zijn we bij rubriek nummer 3. Sport Elite AA, gefokt bij JMW Cent in Netterden. Bezit van A. Thomas in Lunteren. Mijnte is een zoon van Beert 411 uit een stamboekpreferentenmerrie van Anton 343. Dan een sterpreferentenmerrie van Jelmer 297. 12 jaar, komt uit stam 15. Liep in de Verenigde Staten lichte Tour, Prix St. George in de dressuur. Goedgekeurd in 2015. Opvallend correct gebouwde hengst, toonde zich in de verrichting een echte allrounder. Scoorde tegen de 80 punten in alle 3 de disciplines. Oversteeg met dit resultaat zijn 2 volle broers. Moeder Bouwtje C, sterk fokkende merrie. De hengstkeuring 2022 werd de stamboek preferent prestatiemerrie uitgeroepen tot paard van het jaar. Je kunt zich dat nog herinneren. Fokker van Mijnte werd daarbij ook nog eens fokker van het jaar. Het was een unieke combinatie. Mijnte, 2 jaar geleden goedgekeurd op basis van afstammelingen. 3 kroonmerries, 2 sportpaarden, 7 nakomelingen met een triple A score en beschikbaar bij de broeders van Manen in Ede. Overigens in deze rubriek staat ook Jurre vermeld, maar die is inmiddels 13, dus die gaat naar rubriek nummer 2. Rubriek aangeboden door de gemeente Leeuwarden. De gemeente Leeuwarden erg trots op het feit dat ze al zoveel jaar de hengstekeuring en showavonden mogen verwelkomen in deze prachtige stad. Met trots ondersteunen ze dit prachtige evenement en uiteraard hopen ze dat we in de lengte van de jaren de prachtige zwarte parels nog mogen aanschouwen op de tweede zaterdag van januari, hier juist in Leeuwarden. Wat staan de hengsten er schitterend voor, mensen. Er is veel werk aan besteed. Iedereen leeft weer toe naar deze zaterdag. Hier is hij nog een keer. Mijnte 490. Dansen komt Marcus 491 binnen Triple A. Kampioen Jong Hengsten, reserve algemeen, kampioen op de hengstkeuring 2016. Ook reservekampioen Jong Hengsten en reserve algemeen kampioen 2019. Marcus 491, inmiddels 12 jaar. Gefokt bij de familie van der Werf in de Sondel. Hendrik Eppinga, oude Mirdum, eigenaar van deze zoon van Maurits 437 uit een sterpreferente prestatiemerrie van Onne 376. En daarachter een sterpreferente merrie van Christ 358. Komt uit stam 122. Z1 dressuur, Elmenne, Nieuweningen competitie gelopen aangespannen. Rastypische hengst, goedgekeurd in 2015. Liet ook in het centraal onderzoek in alle 3 disciplines scores zien van ruim boven de 80 punten. En werd al 4 jaar geleden op basis van nakomelingen goedgekeurd. Sterke hengst, een sterk exterieur vererving ook. Door het fraaie rastypische en de correcte bouw van zijn nakomelingen, waarmee hij een sterpercentage van 54 haalt. Marcus' nakomelingen worden gekenmerkt door een plezierige, uiterst betrouwbaar karakter. Heeft inmiddels 12 kroonmerries, 4 paarden die een triple A-predicaat haalden. Gestationeerd bij Dexterson, Gaasterland, Oude Mirdum, de hengste Marcus 491.
Eens per jaar de hengsten van het KFPS. En die dag is vandaag. Hier is hij nog een keer. Marcus 491. Hengst met heel veel fans is onderweg. Was reservekampioen jonghengsten 2016, 2017, reserve algemeen kampioen. Reservekampioen jonghengsten 2020, reservekampioen ouderhengsten 21, kampioen KFPS hengsten voor de Sjees in 22. Vorig jaar winnaar van de Silver Bowl. Paard van het jaar, dames en heren, Nane 492. Sport Triple A. 12 jaar. Gefokt bij T. Jongsma, Bornbergum. Germ Arsenbauma, eigenaar. Nane, de zoon van Wiemer 461, de stermerrie van Brandes 345. Dan stermerrie van Tamme 276, komt uit stam 8. Z2 dressuur, winnaar Pavel Frieso bokaal. In het verleden nieuwelingencompetitie gewonnen, overal winnaar sportcompetitie, winnaar provincie Frieslandprijs. Al die kampioenschappen gewonnen. Kreeg vooral door zijn voorbeeldige instelling zeer hoge punten. Totale 88,5 als menpaard, 88 als startpaard. Was de absolute verrichtingsstopper destijds. En werd 4 jaar geleden definitief goedgekeurd. De testen lieten de nakomelingen een prima verrichting zien. Prima instelling ook. In de sport vallen de nakomelingen vandaan op. Leverde 3 kroonmerries, 4 sportpaarden, 11 triple A nakomelingen. Kreeg goedgekeurde zone, herren 524, gassen 526. Afgelopen jaar kwam daar Elger 536 bij. 2020, glorieuze comeback in de tuigring. Deze hal, gehuldigd als winnaar van de Silver Bowl. Prestatie die mede aan de baas stond voor zijn titel Paard van het jaar. Beschikbaar bij Lexus Hengst, Woude Oldenborn. Hier is Nane 492. Een fenomeen, dames en heren, binnen de KFPS hengstenstapel. Vorig jaar paard van het jaar. Nog één keer voor Nane. Nane 492. Ja, en dan staat in de catalogus Jurre. Maar ik zei al, die is een jaartje ouder. Gaat naar rubriek 2. Prachtige binnenkomst van de hengsten Menne 496 Sport Dubbel A.
Menno was reservekampioen Jong Hengsten, reserve algemeen kampioen in 2018. 12 jaar. Gefokt bij A. de Hoek, Raster Compagnie, T. de Boer, Sint-Johannesgaan, de eigenaar, zoon van Norbert 444. Een sterpreferente triple A-merrie van Beert 411. Dan Nikle 309, komt uit stam 28, Z2 dressuur. Menno komt uit dezelfde familie als Grand Prix dressuur hengsten Ilke. Grootmoeder is de volle zus van Ilke. Daarmee komt hij uit een zeer duurzame sportieve moederlijn. Vallend correct gebouwde hengst. Verrichting ook weer. Prachtige scores. Goede galop viel op in de verrichtingen. Daarbij is men een zeer vriendelijke hengst. Had in zijn eerste jaargang een hoog percentage eerste premieveulens en kreeg in 2022 definitief een goedkeuring. Leverde inmiddels 1 kroonmerrie, 3 nakomelingen die een triple A-predicaat verdienden. En ook werd vanuit zijn eerste jaargang zijn eerste zoon goedgekeurd, Jorke 532. Menne beschikbaar bij stal van de Kadiek in Sint-Johannesgaan. Glans erop, dames en heren. Perfect, zoals de paarden hier worden gepresenteerd. Nog een keer genieten van het optreden van Menne 496. Prachtig al die landenvlag op de boarding, dames en heren. Internationale uitstraling over de hele wereld. Het Friese paard maakt overal indruk. We gaan naar Tjebbe 500. Sport Triple A, 10 jaar nu. Gefokt bij stalhouderij de Zadelhof in Breukelen, ook de eigenaren. Zoon van Bartelen 472, dan stermerrie van Dries 421, kroonpreferente merrie van Tjerk 328, komt uit stand 2, Z1 dressuur. Tjebbe werd in december 2017 ingeschreven als eerste zoon van Bartelen uit een sterk fokkende tak van stand 2. De verrichtingen viel op vanwege zijn prima bewegingstechniek, mooie cijfers. Eerste jaargang zonen destijds op de eerste bezichtiging maakte een hele goede indruk. 8 zonen werden aangewezen voor de tweede ronde. Uiteindelijk werd zoon Kees 531 met fraaie cijfers goedgekeurd. Tjebbe leverde 4 kroonmerries, 4 paarden met een triple A-predicaat. Nakomelingonderzoek leverde definitieve goedkeuring op voor Tjebbe in 2023. En ook weer 1 van zijn zonen aangewezen voor de voorrijdagen.
Tjebbe 500 voor de fokkerij, inzetbaar via de Nieuwe Heuvel in Lunteren. Rubriek dus aangeboden door de gemeente Leeuwarden. En ik zei het al, de mensen van het Jong KFPS worden opgeleid om de lijsters in handen te nemen voor later. Wie de jeugd heeft in de toekomst, super dat Jong KFPS hier vandaag voor ons de prijzen gaat uitreiken. Zo dadelijk zien we Sophie Leemans. Maar eerst Tjebbe 500. Sport Triple A, de hengst Tjebbe 500. Prestatie van Tiede 501 Sport Triple A. 10 jaar. Fokker Johan Onderdijk uit Zwolle, eigenaar stoeterij Bommelstein in Jouren. Tiede is een zoon van Alwin 469, een sterpreferente merrie van Lodewijk 431, dan sterpreferente merrie van Turnus 332, komt uit stam 8, ZZ ligt dressuur. Tiede heeft een heel mooi jaar achter de rug met Niek 538 en Martinez 539. Waar ze de eerste 2 goedgekeurde zonen verwelkomen. Tiede was de eerste goedgekeurde zoon van de exterieurverver Alwin 469. Zelf is Tiede door zijn fraaie exterieur een opvallende verschijning, ook in de verrichtingen, positief onderscheiden. Met name door zijn goede gebruik in het achterbeen. En Van der Veulens werd maar liefst 45% bekroond met een eerste premie. Percentage ster bij de 3-jarige wist dit jaar nog weer op te klimmen naar 69%. Tiede is dus met glans geslaagd voor zijn nakomelingenonderzoek. Heeft inmiddels 9 kroonmerries gefokt, 6 nakomelingen haalde triple A-predicaat. Zonen weer doorverwezen naar de voorrijdagen later dit jaar. Tiede 501 gestationeerd bij de Nieuwe Heuvel in Lunteren.
Sport Triple A. Nog een keer Tiede 501. Teamen 503 Sport Elite Triple A was reservekampioen oude hengsten vorig jaar. Teamen 10 jaar oud, gefokt bij GGF van Dijkhuizen in Oosterzee. In bezit van de broeders van Manen in Ede en Hendrik Eppinga. Teamen is een zoon van Challe 454 uit een kroonsport A-merrie van Harmen 424. Dan sterpreferentprestatie van Sape 381. Hengsten vindt zijn oorsprong in stam 70, lichte toer, dressuur. Product van familie Lijnenteelt, zowel vader Challe als moeder Esoka komen uit dezelfde Vjeldzicht merrielijn. Die samenkomen bij de preferente Elisabeth, de moeder van de preferente Feitse 293. Deze fraartypische hengst liet ook in het onderzoek in alle disciplines prima verrichtingen zien. 86 punten voor de tuigproef. Treedt daarmee nadrukkelijk in de voetsporen van vader Challe. 2020 was Team de hengst met de meeste eerste premie Verdens. De afgelopen jaren leeft hij volop zoon aan. Voor eerste bezichtigingen, tweede bezichtigingen en voor de voorrijdagen. Dus afwachten op een goedgekeurde zoon. In ieder geval kan Team al 3 kroonmerries en 4 nakomelingen met een triple A-score op zijn konto schrijven. Hengst gestationeerd bij de gebroeders van Manen, Ede en beschikbaar bij het dekstation Gaasterland, Oude Mirdum, Teamen 503. Imponerend, dames en heren, de presentatie van de KFPS-hengsten. In dit geval Teamen 503.
Kijk eens bij binnenkomst, dames en heren, dansend hier de baan in. Mathies 504, Sport Elite Triple A. Kampioen Jong Hengsten 2020, algemeen kampioen op de Hengstenkeuring 2020. Mathies inmiddels 12 jaar, gefokt door Stan Derksen. KNPS jonge fokker van het jaar was Stan in 2018. Tijd gaat snel. Hengst in bezit van de broeders van Manen in Ede. En is een zoon van de drievoudig kampioen Norbert 444. Dan sterpreferente merrie van de Beert 411 en een stermerrie van Christ 358. Komt uit stand 15. Intermediair 1 in de dressuur limietklasse aangespannen. Werd als 6-jarige goedgekeurd. Kreeg zijn definitieve goedkeuring. In een centraal onderzoek onder het zadel 86 punt. Excellente score. Toont veel aanleg voor de zware onderdelen uit de dressuursport. Kwaliteit van de galop beoordeeld met een 8,5. Maakte in 2022 de comeback in de dressuursport met Corina van der Bunt. Haalde afgelopen jaar een startbewijs in de Grand Prix trouwens. Het eerste keuringsjaar van zijn 3-jarige wisten 14 merries het sterpredicaat halen. 17 zonen werden ster. In de test haalden 2 een triple A-predicaat, 8 paarden een dubbel A-score. Mathies 504, beschikbaar bij de gebroeders van Manen in Ede. Vier zonen werden gisteren en eergisteren weer doorverwezen naar de voorrijdagen van deze hengst. Mathies 504. Mathies 504. Rubrieksponsor gemeente Leeuwarden. We gaan naar de laatste hengst in deze rubriek en binnenkomt Teun 505. Sport Triple A. Is kampioen jonge hengsten in 2021. Het jaar daarna reservekampioen. 10 jaar. Teun is gefokt door B. Veldhuizen in Putten. Eigenaar Thee de Boer, Sint-Johannesga. Bartele 472 is de vader van Teun. Moeder een sterpreferente Merrie van der Rindert, 406. Dan de modelsportpreferente prestatie Merrie van Fabe 348. Hengst komt uit stam 50. Lichte toerdressuur M-klasse Menne. Tweede goedgekeurde zoon van Bartele. Uit de fameuze Namkestam.
En uit de rechtstreekse lijn van de invloedrijke merrie Setske F. Die ook moeder is van de Beert 411. Scores van ruim boven de 80 punten. Aangespannen zelfs 86,5. Hengst heeft zijn afstammelingonderzoek met glans doorstaan. 7 nakomelingen triple A scoren. En sinds eind vorig jaar is hij dan ook definitief goedgekeurd. Zijn eerste jaargang leverde hij al 2 zonen die goedgekeurd zijn. Murk 540 en Mans 543. Eén dochter mocht ook het kroonpredicaat in ontvangst nemen. We hebben genoten van de nakomelingen van Teun in de Friesin Talent Cup afgelopen donderdag. En inmiddels weer 2 zonen doorverwezen naar de voorrijdagen van deze Teun, die beschikbaar is bij stal van de Kadiek in Sint-Johannesga. Laatste in deze rubriek, dames en heren, de hengst Teun 505, kampioen jong hengsten in 2021. En dat betekent dat de hele groep hengsten weer terug zal keren. Gaan ze weer proberen zo dadelijk op tal te zetten. Altijd een hele ingewikkelde procedure. Soms dan zie ik het nummer helemaal niet door dat prachtige behang, die lange manen soms tot aan de grond toe reiken. Maar we zullen het weer proberen. Prachtig de binnenkomst van de KFPS stamboekhengsten. Eens per jaar te zien op deze dag. Hengstenkeuring in Leeuwarden. Trotse gemeente dat ze deze hengstenkeuring, dit geweldige evenement binnen de gemeentegrenzen kunnen organiseren. En hier komt een geweldig kapitaal binnen, dat kan ik u verzekeren.
Nane mag even een plaatsje op. Menne mag even mijn kant op komen. Marcus, even deze kant op. Marcus, even voor Menne. Tjebbe, even deze kant op komen. Voor Teun. Tjebbe voor Teun. Nog even 2 plaatsen verder. Alweer gerust hoor. Team even deze kant op. Even achteraan aansluiten. Even aansluiten daarachteraan, hè? Die is niet te ver van elkaar af. Tweede hengst nog even een beetje aansluiten, jongens, een beetje doorlopen. Maak er eens even wat moois van voor het publiek. We zijn hier maar 1 keer per jaar. Ik ben alweer een heel eind, mensen. Hebben jullie het gezellig allemaal? Ja, hè? Wat denk je? Is de volgorde al goed? Nee? Ik weet niet. Gerrit Marsten die heeft het alweer benauwd. Dus wel even aansluiten, hè? Kom op. Doe altijd een foefie inbouwen, hè? Altijd weer een beetje de spanning erin houden. Stan, stop eens even. Mooi hè? Oei, oei, oei. Het lijkt wel een standbeeld. Zo mooi staat hij ervoor en dan loopt hij nu achteraan. Maar als ik de tijd nou even vol praat, dan komen die anderen vanzelf wel weer deze kant op. En dan komen ze wel weer, dames en heren, bij de volgorde zoals die moet zijn. Je moet er altijd een beetje mee spelen. En nog een halve ronde verder en dan ga ik nog even naar de jury of het er zo bij blijft. En dan weet u wie er op kop geplaatst wordt in deze rubriek aangeboden door de gemeente Leeuwarden. En de jury gaat niet meer veranderen, op kop geplaatst Teamen 503. We gaan opstellen, kom maar. Abel Rechtsma vertegenwoordigt de gemeente Leeuwarden, Sophie Leemans, Dames Jong KFPS en Sabine gaat de toelichting verzorgen. Ja, een hele mooie rubriek met allemaal toppers van dekhengsten.
Maar ook heel moeilijk om te plaatsen, omdat ze allemaal uitblonken in bouw of in stap of in draf. En dan moet je dat afwegen tegen elkaar. En we menen tot deze plaatsing te zijn gekomen. Tiemen 503 op kop geplaatst. Een hengst met een mooi silhouet. Met een edelhoofd die goed in verhouding gebouwd is. Die nog veel jeugd uitstraalt. Die misschien iets afgepast stapt, maar in draf veel zweefmoment toont, lichtvoetig is en goed van de vloer komt. Kopplaats voor Tiemen 503. En een hele mooie tweede plaats voor Mijnte 490. Mijnte met veel behang, die ook evenredig gebouwd is, maar die vooral opviel door een hele goede stap, goed door het lichaam gestapt. Ook een hele correcte draf. Tweede plaats voor Mijnte 490. En dan Nane 492. Inmiddels bijna een icoon. Nane blijft ook zijn jeugd bewaren. En hij stapte goed. En in draf heeft hij een buitengewoon voorbeengebruik. Derde plaats voor Nane 492. Dan Tiede 501. Dat is een plaatje om te zien. Een langgeleide hengst. Een hele complete hengst. Met een hele royale schouderpartij. Veel behang. De stap zou iets meer ruimte mogen hebben. En hij draafde correct. Een mooie plek voor Tiede 501. En dan komen we bij Mathies. Mathies, een hengst met een lange hals. Een hengst die sterke lendenen heeft. Een hengst die voldoende ruim en takmatig stapt. Een hengst die heel veel buiging in het achterbeen heeft en heel veel voorbeen. Maar het is de kunst om dat dan ook in balans te krijgen. En een hele mooie plek voor Mathies 504. Tjebbe 500. En eigenlijk, ik heb het al vaker gezegd in deze rubriek, de paarden worden ouder, maar het lijkt eigenlijk of ze steeds jonger worden. Ook een jeugdige hengst met een opvallend goede kruisligging, heel fraai hoofd. Een hengst die vlot stapt en goed aansluit in de stap. En in de draf veel zweefmoment, iets moeite met de balans, een mooie plek voor Tjebbe 500. Ja, dan komen we bij Teun 505. We zeiden tegen elkaar, als we een ideaal paard moeten tekenen, dan zou hij eruit zien qua bouw zoals Teun eruit ziet. Een zeer correct gebouwde hengst met veel behang, die vandaag in beweging iets meer mocht overtuigen. Maar een hele mooie plek voor Teun 505. Dan Marcus 491. Een hengst met een hele sterke bovenlijn en een opvallend positieve romprichting. Die goed en actief stapt. En in draf vandaag iets moest zoeken naar de balans. Marcus 491. En tot slot de sterk gebouwde Menne 496. Een hengst die mooi in het rechthoeksmodel staat. Een hengst die voldoende takmatig stapte. En in draf misschien iets meer snelheid nodig had. Menne 496. Ja, Sabine, dat de kampioenskeuring, hè? Ja, wie zullen we meenemen? 2 of meer? We nemen mee Tiemen 503. We nemen mee Mijnte 490. 2 hengsten. Dames en heren, gaan we een ronde lopen. Bert, ik was nog niet klaar. En? We nemen ook Nane mee naar de kampioenskeuring. Super! Net als vorig jaar, dames en heren. Ja, ik speculeerde er al een beetje op. Ik denk, ik zal een beetje ondersteunen. 3 hengsten naar de kampioenskeuring. Hier komen ze. Tiemen 503. Kom, die handen. Mijnte 490. Kampioenskeuring voor Nane 492. Tiede 501. Mathies 504. Tjebbe 500. Teun 505. Marcus 491.
En Menne 496. Ja. Hengstenkeuring. Commissie mag altijd afwijken van het aantal van 2. Kwaliteit zo hoog. Mooi 3 hengsten naar de kampioenskeuring uit deze groep.